Een squallenhoen. Wie je twaaspan in Twiesele Heide had ze er een. Nou, ik hier op orenskwaal ik al dingen zien of lezen eigenlijk van dat er squallenhoenen wien, dat er voorleeshoenen wien. En dat leek me zo leuk, omdat mijn eigen hoen ook te doen. En toen ben ik me daar in verdiepen gegaan. Maar mijn eigen hoen van toen kon het net, want die was te oud om het te doen. En toen hebben we dus verleden jaar Jara gekregen. En Jara is dus jong en die kan starten met dit werk. Het doel is dus van, om bij een goed gevoel te gaan. Dat kan bij het lezen wezen. De hoen corrigeert net. En dus dan heb je altijd een goed gevoel. Ik doe het goed. Maar het kan ook wezen als verdrietig bent. Dan heb je even Jara en die kan je even knuffelen. En die kan je even onkroepen. En de meeste die binnen dan binnen de kwartsmogelijke tijd die weer opgewekt. Squallenhoen Jara maakt een goede indruk op de leerling. Die ben hartstikke blij. En die kan net wachten tot Jara weer op squallen komt. En die vreeg je al van, kan Jara net alle dagen mij naar squallen? Nou, ze is heel grappig. En een keer toen we Engelse les hier, toen ben ik een beetje verdrietig. En toen mocht ik van juf en mijn Jara knuffelen. Ik vind het leuk en interessant. Het is leuk met Jara te lezen. En ik vond het bij het lezen een beetje spannend. Ik vind leuk dat mijn Jara lezen kist. En ja, ik mijn Jara biatsen kist. En dat ze terug de klas in herinneren kan. Nou, wat ik je zo mooi om vind, is dat u opzet weer van het lezen met Jara, dat er de leesresultaten vooruit kunnen. Maar wat we nou vernemen, na die 2 keer dat Jara hier op squallen was, dat ben eigenlijk alleen nog maar genieten dat Jara op squallen is. Want als we verdrietig binnen, dan worden we weer vrolijk van Jara, want ik heb even met Jara knuffelen en we worden er blij van. Dus daar worden we dan ik ben heel blij van.